Stop. Nee. Je sterft ze. Rens kebab. Rentgen. De rentgen. Nee. Afgeleid van de Theocam. Ja, dat doe ik altijd. Theocam. Had je geheugen niet gevolgd? Jawel. Kijk man, kijk na. Kijk hoe ik het doe. Heet het zo? Ja. En dan gooit hij de mat helemaal om en dan gaat hij draaien. En ik kan hem kijken. Als hij zit te blaffen. Als hij weg is. Dan kun je ook kijken dat hij toevallig een meisje heeft uitgenodigd. Oh, het is een meisje. En een jongen heeft uitgenodigd.